Ja, heerlijk hè. Toscane in Limburg. Kijk maar voor de goed. Dat is achter de cipressen van San Gimignano bijvoorbeeld, maar eigenlijk is het de IJzerlinde. Maar sowieso de hellingen van het landschap. Zoals Felix Rutte dat ook zag. Hij is een bekende schrijver, Limburgse schrijver van 100 jaar geleden. Als je goed kijkt naar dit landschap, kan ze zeggen dat Italië in Limburg begint, ofwel Toscane in Limburg begint. Oké. Even kijken of ik alles heb. Yes. In Sittard heeft Jo Havenet opdracht gekregen om naar Italiaans voorbeeld een fresco te maken in de voormalige Jezuïetenkapel. Jo is al weken bezig met het aanbrengen van de schetsen, de basis voor de uiteindelijke fresco. Dit is onze Christus. Dit is de Herjot. Die heb ik nu verkreukeld op dit moment. Er is dus nu een hulpmiddel geworden, schets, dat heb ik verkreukeld. Maar de echte Herjot hangt nu boven. Ja, de compositie is eigenlijk één ronding. Christus in het midden. Christus hangt als het ware niet zo direct gekruisigd, maar de kijk ook naar de lui. Ja? Met één hand kies wat die lui allemaal uitvrijt op de aarde. Dat is mijn voorstelling. Het zijn allemaal metaforen. Metaforen zijn eigenlijk symboolvoorstellingen van het leven van de mens. Met de pigmenten niet in de koffie doen natuurlijk. Met een verkorte levensduur. Even kijken. De kapel is de afgelopen maanden gerestaureerd en op traditionele wijze gestuukt met 5 kalklagen van steeds fijnere samenstelling. Die vormen samen de ondergrond voor de schildering. Fresco is Italiaans voor vers. De schildering wordt uiteindelijk in 1 keer aangebracht op de laatste, nog natte kalklaag. De kalk droogt snel en er is dus maar heel weinig tijd om de afbeelding aan te brengen. Het wordt toch spannend vandaag, de eerste keer echt? Ja, zeker. Het valt niet te verloochenen, dat is gewoon spannend. Ja. Maar goed. Het zit in het werk om die spanning op te laten komen. En dat is eigenlijk ook wat al die mannen die dat vroeger deden. Ik ben nu maar alleen aan het werk. Die bouwden die spanning op. En het gaat om dat nu, wat nu klaar is, is klaar. Ja, het gaat hard worden, er is niks meer aan te doen. Niet in de kleur, niet in de vorm, helemaal niet. Daarom moet dat ineens in korte tijd opgezet worden. Trefzeker, overwogen enzovoort. Maar ook een beetje zo, hè. Allebei, hè. Per dag maakt de kunstenaar 1 afbeelding, in het Italiaans een giornata. De pigmenten dringen daarbij diep door in de laag en versmelten met de natte kalk. De fresco zit dus niet op de muur, maar diep erin. Daardoor zien fresco's er zelfs na honderden jaren nog prachtig uit. Ja, het begint te gradueren nu, hè. Details komen naar alle tevredenheid. De moer loestert naar mijn oog. Ik heb lang genoeg naar de moer geloesterd. Nu neemt ze op wat ik bedoel. En dat is het punt ook, hè. Dat de moer me accepteert, eigenlijk. En dat is een zeer aangename gewaarwording, toch. Ik kan heel fijn fantaseren met mijn penseel nu. Dat bedoel ik met natuurlijk door niet na te denken, lijntjes trekken, emotie uitdrukken enzovoort. Ja. Beetje tijdloosheid inbrengen in het project, hè? Toch? Ja, als ik zo nog een uur of 2 keer doorga, ben ik dik tevreden eigenlijk voor de eerste keer, toch?
Jo Havenit woont midden in het Zuid-Limburgse Heuvelland, in het gehucht Elkerade bij Wielre. Mijn liefde voor Italië is begonnen in mijn academieperiode. Dat ik beeldhouwers bij Jan van Eyck, ook, Louis Rijnen, die in Carrara werkte. Daar ben ik later hergegaan ook. En later ook met een rugzakje met 200 euro of zo, 200 gulden naar Florence op een campingje. En toen is eigenlijk, toen heb ik ontdekt, landschap niet alleen, maar ook de kunst van Florence, Siena, Volterra, die pakte me onmiddellijk. Maar ook de manier van leven. En dat heb ik uiteindelijk na een aantal jaren samengevat in een boek, waarin ik schetsen van toen, je ziet bijvoorbeeld schetsen van Bargello, een museum, ook de landschappen van toen. En ik vergelijk die, daarom noem ik het Toscane in Limburg, met de landschappen in Limburg. Niet alleen zag ik het landschap, maar ook de cultuur. Dus dat ik toch ook stukken van die cultuur overgenomen heb en die vergeleek met hier de cultuur van Limburg eigenlijk ook. Hè. De verkleedcultuur van carnaval, van processies, schutterijen en noem maar op. Gij zijt gezegend onder de vrouwen, en gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Jo Havenit is een van de weinigen in Nederland die de oude techniek van het fresco maken beheerst. Het blijft het proces van experimenteren, kijken hoe kleuren zich tot elkaar verhouden en natuurlijk wat de kalklaag hiermee doet. Maar ja, kijk, dat is nu wat ik zag. Dat is kijken, aanvullen wie elke laag of elke kleur gaat inwerken straks. En dat is ja, wie een alchemist dat deed. Hè. Kijken wat een kleur deed, kleurtje naar kleurtje en even inzetten. Want de wits, als het klaar is het klaar. Er is niets meer te doen. Dan houdt het op. Dat is definitief. En dat is dus de angst van de ene kant, maar ook de spanning. Van, heb ik het goed gedaan? Doe ik het wel goed? Heb ik de goede ervaring? Vul ik me zeker? En nou, dat krijg je dan. Hè. Je kent het niet op zeker gewoon hier met. Niets is klaar. Het blijft altijd een schets. Maar met het leven te vergelijken. Hè. Michelangelo was een mens. Die had, ik weet niet hoeveel landerijen rond Florence. Maar het leefde zo tegen. In een hutje daar bij de Sixtijnse kapel onder, met een palu. Want die kapel moest klaar, en ook gaat ruzie met die pauze daar. Want die vonden hem allemaal veel te seksueel, ook met die vuurstellingen, veel te pikant en dat moest bedekt worden en noem maar op. Dus daar hadden de sheriff eraan, dat op een gegeven moment, Sheldon Full hadden het eraan gegeven ook. Hadden laten zitten. Het maken van fresco's is een moeizaam en tijdrovend proces. Voor Jo Havenit betekende het een jarenlange zoektocht naar de juiste technieken en materialen. Ik heb dus eigenlijk zoveel mogelijk pigmenten besteld. En die pigmenten, ik pak bijvoorbeeld de lapis lazuli, is dat blauw bijvoorbeeld. Hè. Dus wie intensief die kleur is. Maar de helderheid van deze pigmenten is niet te overtreffen eigenlijk. Dat zijn de meest pure. Hè?
Deze bijvoorbeeld is de magiet, groen is dit. Is heel duur, maar o zo pigmentrijk. En dat is voor mij wel interessant om daarmee te werken. Hè. Dus dit is een technisch verhaal. Enerzijds is het moeilijk, maar de moeite waard om uit te zoeken. Het is natuurlijk zo dat ik net voor niks al die jaren in Italië ben geweest, dat ik heel onbewust word geboeid door niet alleen het landschap van Toscane, maar ook wat er in 2 eeuwen gepresteerd is. Nog nooit zoveel kunst in 2 eeuwen gepresteerd is op de hele wereld, in alle culturen. Ik heb alle respect gehad voor de mannen die uit kleine dorpjes uit Toscane kwamen, die ook een ateliertje hadden. En die zijn aan de gang gegaan hun ganse leven om dat neer te zetten wat ze voelden eigenlijk. En die niet bang worden daardoor die technieken toe te passen. Niet de angst hebben of niet in dat hokje blijven zitten, technisch. Dat gebeurt in deze team al te vaak. In dat kunsthokje blijven zitten en daar alleen maar bezig. Nee, zoveel mogelijk technieken zich er ook kennis van nemen. En die technieken zich onderling laten voeden in zichzelf. Eigenlijk. Dat noemen ze dus de amateur della difficoltà. Amateur is niet de amateur, maar dat is dus de liefhebbers van de moeilijkheid. Die fresco-schilders die zochten gewoon de moeilijkheid op in deze, om er uiteindelijk dan goed of niet goed uit te komen. En dat duist zichzelf ook. En dat doe ik mezelf ook aan. Nee, ik doe het niet ook, maar ik doe het mezelf ook aan. Dus door het ook nu te doen, en daarom is Sittard natuurlijk ook voor mij wel een project waarin ik het gevoel heb of ik slaag niet. Ik schilder eigenlijk, of teken en schilder tegelijkertijd. Het is portretten in licht en donker. Er zit een beetje blauw in, maar het is bijna zwart-wit. Dat geldt eigenlijk voor de hele middenlijn. De as van de hele schildering is het eigenlijk. En rechts en links van de as bevindt zich de kleur, het leven, de stroom, de mensenstroom. En het gaat ook hier straks naar boven, de Christusfiguur, die ik ook in contrasterende tinten neerzet. Gelijkenissen, maar op een heel verfijnde, andere tekenstijl weliswaar, maar op een verfijndere manier. Ja, deze Franciscus is een beetje mijn favoriet. Die komt natuurlijk uit Italië. Daar heb ik een band met. Ja, de man die eigenlijk kosmisch is in die zin dat hij zich verbindt met de natuur en eigenlijk het goede in de mens met zijn stellingen weer naar boven te halen. En de tweede Franciscus wiekt er net veel vanaf. Deze stelling is, hij heeft veel metgemaakt in Montevideo ook. Hij heeft echt de onderkant van de samenleving metgemaakt. En die gaat eigenlijk ook goed, die trekt een eigen stijl door in het systeem van de kerk eigenlijk. Daarom waardeer ik hem ook heel erg te zien. Ja. De paus. De paus dus. De paus Franciscus, ja. Och nee. Meneer, dat vind ik toch heel aardig, hè. Nee meneer, dat is niet nodig. Ja, dat is goed voor de gemoederen, hè. Dat is goed voor de gemoederen, hè. Toch? Ik hoop dat je het lekker vindt. Ja, ik moet even de rotzooi, de chemicaliën van mijn gang afvegen. Momentje. Wat vind je ervan, meneer? Ja, ik vind het geweldig. Ik kom nu voor de 3e keer hier, maar ik ben al meteen fan en enthousiast geworden. Nou, kijk aan. En wat vind je er zo mooi van? Ja, gelukkig. Laten we eens maken. Ja, ken dat zo. Wat ik daar zo schoon aan vind Ja, ken dat zo. Ja, wat ik daar zo schoon aan vind is, ja, ik hou dan wel van fresco's gehoord. Maar wat nou fresco's precies waren, ik heb altijd gedacht, zijn muurschilderingen. Maar ik ben me daar via de website daarin gaan verdiepen. En
Ja, nu werk ik natuurlijk nog enthousiaster. Als je toeskomt heb ik gegeten en gedronken. Nee. En gewerkt natuurlijk ook, daarom begin ik erg vroeg. En dit is eigenlijk de tijd dat ik eet en praat met jullie en de reacties afwacht, leuke reacties kreeg. Ook kritiek, opmerkingen, dat is wel mooi. Het is wat voor zich maatschappelijk gedragen in de zin, hè? Zo, hè? Van alle leeftijden. Zo wie ook hier een klasje van de lagere school kom je binnen. Helemaal vol en dan kijk je. Oh meneer, heb je dat gemaakt? Het is een heel andere setting, hè? En dan ook komen andere leeftijden. Zo, ja. Toch. ...250 jaar geleden maakte de Keulse hofschilder Johan Adam Schopf een unieke fresco in de Gerlacheskerk in Houtum Sint-Gerlach. Uniek, want het is de enige in zijn soort in Nederland. En hij ziet er na 250 jaar nog altijd prachtig uit. Als Italië gaan, heeft de fresco me geboeid en uniek te noemen in Limburg, in Nederland ook. Dat deze eigenlijk in het zuiden van Europa ontstane techniek toch zijn plek gevonden heeft hier in het zuiden van Nederland. Vandaar dat deze kerk dus heel veel bezocht werd. Enerzijds omdat het fresco's zijn, maar ook omdat Gerlachus een belangrijke figuur is geweest. Ik zag al, omdat zo wie Franciscus van Assisi nu nog in Assisi vereerd werd, zo is Gerlachus hier heel belangrijk, ook voor de bedevaartgangers natuurlijk ook. De oude meesters zijn voor mij natuurlijk een groot voorbeeld. Vooral in deze tijd vind ik het boeiend hoe men toch al heel vroeg notie had van compositie, kleur, samenstelling, het gebruik van oude technieken ook, die weer opnieuw in leven geroepen worden eigenlijk. Dat vind ik heel boeiend, dat interesseert me ook. Ik wil dus niet de klassieke zelf, ik wil eigenlijk de technieken gebruiken naar deze tijd horen als het ware. Ja? En door met zelf aan de slag om de techniek ook waardevol te laten zien in deze tijd. Dat is mijn bedoeling eigenlijk ook. Bist je zelf gelovig? Elke kunstenaar is gelovig. Op zijn manier. Ja. Ja, ik denk dat de mensen die niet geloven, er zijn geen mensen die niet geloven. Ik denk, maar niet in de zin van direct het geloof belijden en ieder zondag naar de kerk gaan, als dat bedoelt, nee. Maar ik heb wel respect voor het horen, voor dat wat veel het kosmische aspect noemen of wat voor niet-kinderen bevatten, daar heb ik een diep respect voor. En een diep respect bepaalt mijn leven, ook mijn artistiek leven, ja. Zeer zeker. Je kunt automatisch de fik erin dadelijk als het goed is. Ik heb hier menige boomstam opgestoken, kan ik je vertellen. En eigenlijk ook heel inspiratievol dat vuur ook een onderdeel is van. We leven heel wijd weg van de natuur eigenlijk. Maar zo heb ik een aantal elementen waar wel mijn hart naar uitgaat, om zo kort mogelijk toch bij de natuur te zitten. Italië is het mooiste voorbeeld van. Stil met 10 man of 15 man door dat landschap lopen, met een Franciscaan. En dan kent ze dat meditatief noemen. Ik wil het de naam nog niet inschrijven. Maar ik ga meestal dan het andere om zelf op ideeën te komen. Als ik met ontwerpen bezig ben, kan ik 's nachts opstaan en gewoon een geweer. Dat is niet altijd makkelijk van de andere zijde, maar men weet met mij om te gaan in dat opzicht. Dat scheelt natuurlijk een hele hoop. En daarvoor heb ik hier de ruimte natuurlijk ook. Ik ben breed, maar ik moet ook voor plantjes zorgen. Ik ga naar de moestuin. Ik speel een gitaar met de klinkinger, hè? Dat vind ik leuk. Of ik trek een trekzak. Ik drink me een fles wijn, boete als Frank komen.
helemaal heel breed, hè? Waarin het een het ander aanvult. Of misschien het ene het hiaat en het andere die het opvallen. Dat is het leven natuurlijk ook. Als het zomaar gaat, ja, dan kan ik niet meer leven. Ik heb een vriend die gewoon een pensioen. Dat is ook een apart verhaal, maar ik ben al 7 jaar geen leraar meer. Met begrip pensioen ken ik haar niet. Dat is mijn leven. Hè? Dit is iets wat in me zit en er kan nog geen aankomen in feite. Ik ben nog niet ik wil nog niet de boodschapper erin zijn. Ik wil alleen maar dat mijn meer van leven, helemaal terug of naar boete toe, dat mijn leven, dat door in de dingen die ik maak, een optimum hebben bereikt. Dat ik een tekening maak of een beeld maak, dat ik door lui met kan ontroeren eigenlijk, wie gek het ook is. Maar het kan ook een aanklacht zie je, hè. Ik kan het maken, want ik zeg, joh, dat zit alles over milieu of wat ook. Ik ga niet zeggen dat ik pigmenten gebruik omdat ik een milieuactivistisch wil zijn of zo. Nee, die pigmenten die zijn al zo oud en die werden gaan niet meer gebruikt nu. Nu wordt chemisch, synthetisch gewerkt, eigenlijk met alles. En wat gaat dan verloren? De beeldelementen gaan er verloren eigenlijk. En de technieken gaan verloren. Maar dat geldt ook voor heel veel andere zaken. Ja, we zijn nu bezig met de afwerking. Wat dit betreft, de fresco moet eigenlijk iedere keer opnieuw weer gekeken worden. Dan ben ik van, wat doen we nog? Wat halen we weg? Kan iets meer, kan iets minder. Je bent eigenlijk ook een beetje ja, je eigen werk een soort restaureren en veranderen. Het is nooit iets waar je, dachten wij, of dacht ik, dat je links beneden begint en eindigt rechtsboven. Dat kan niet. Je moet altijd het geheel bekijken. En dat is belangrijk hierbij, dat de setting iedere keer in de gaten moet gehouden worden. Anders wordt het of chaotisch, of het wordt te geordend. Dat is ook niet mooi. Dan zie je alles meteen en dan is het fishy. Heb je het zo gezien? Klaar. Nee, het moet ruimte laten voor fantasie, moet een vorm van abstractie inkomen. Kijk, het mooie is van een giornata zoals deze, die klassieke, dat je daar met penseeltjes van een parmachterhaar op kunt werken. Penseeltjes die zijn zo dun, maar kun je zo verfijnd, kun je daar details mee aangeven. Hè? En het is nog nat, hè? Dus je kun je zo fijn, ja, kun je dingen doen. À l'improviste, maar ook natuurlijk berekend. Ja. Iedere keer heb je de behoefte om het weer opnieuw op te zetten. Terwijl het eigenlijk een eindstadium bereikt heeft. Maar je moet niet te lang werken. Niet te lang schetsen. Je moet schetsmatig blijven. In de schets zit de kracht bij dit werk. Niet in de verfijnende afwerking. Dat laat je aan de fantasie van de beschouwer over dan. De schets geeft richting. Soms zijn dingen heel dunnetjes, zo van die dunnetjes. Dan gaat hij weer focust hij op de kleur. Op de sterkte van de kleur. Hier is hij zachter. Tegenstellingen, hè? Moet ook, hè? Tegenstellingen, zodat het eigenlijk die helderheid zich doorzet hierin. Het einde is een zeg zo'n beetje. Ja, het werkt wel met meer ontspanning, hè? Vind je ook? Ja. Kijk, en Huub is de man die 's morgens ook om 7 uur hier is. En we zijn een team geworden. We zijn bijna onafscheidelijk, hè, Huub? Met al die volgende opdrachten in Italië en weet ik waar. Ik weet niet of er nog in Italië nog specialisten rondlopen zoals wij hier. En dan, na 3 maanden hard werken, kunnen de hekken eindelijk weg en wordt de fresco in al zijn glorie zichtbaar. Als ik zo kijk, is het eigenlijk de levensstroom van mensen. Aan de ene kant eigenlijk de noden van de mens, de wanhoop van de mens, de vluchtelingenhulp, wat mensen eigenlijk kan overkomen, wat mensen zich aandoen. Of maar zeggen de negatieve zaken. Aan de andere kant gaat het eigenlijk in feite om liefde van kind, opvoeding, schoolvorming, geboren zien, het houden van. En eigenlijk al die
delen vormen één geheel als blok.